Vorige week zag ik dit. Vrouw kan niet naar het toilet in tuincentrum, plast in emmer en giet inhoud over vloer. En in dit geval wil ik het even niet over de inhoud hebben. En ook niet over deze specifieke mevrouw, maar over het algemene probleem. Nederland heeft veel te weinig openbare wc's. Een kwart van de Nederlanders durft vaak niet de deur uit omdat ze geen wc kunnen vinden onderweg. Dat is toch bizar? Een kwart van de mensen hebben wij dus nog nooit gezien. En voor mensen die wel de deur uitgaan, is het ook een probleem. Dat bleek ook afgelopen zomer op de kermis in Tilburg. Ik moest daar optreden, ik stond in de literaire tent. Dat was niet zo'n succes, maar er was ook een protestactie bij een urinoir... omdat er veel meer plasplekken waren voor mannen dan voor vrouwen. En vrouwen ook nog elke keer €1 kwijt waren als ze moesten plassen. Terwijl het voor mannen dus gratis was. En oké, vrouwen verdienen natuurlijk ook meer, maar toch. En ook bij de Pride in Amsterdam was er een protest tegen het tekort aan toiletten voor vrouwen. Actievoerders gingen daar een plaskrul bezetten. Je kon daar dus niet naar de wc, want hij was bezet. En dit was een actie van de Dolomina's. Dat is een voortzetting van de feministische actiegroep uit de jaren 70. En die waren toen ook al bezig met dit probleem. We moeten toch laten zien dat we hier geweest zijn en dat wij ook goede toiletten willen voor vrouwen en gratis. Want als wij naar de toilet moeten, dan moeten wij dus altijd betalen. En er zijn maar weinig gelegenheden waar je dan ook kunt. Ja, dit was 1970. Dus dit probleem bestaat al meer dan een halve eeuw. Er zijn basisschoolkinderen van toen die nu gepensioneerd zijn en het nog altijd moeten ophouden. Voor mannen is het probleem trouwens wat minder groot. Is het een probleem, de toiletvoorzieningen tijdens de Pride? Voor ons niet. Voor jullie denk ik wel. Waarom voor u niet? Ja, omdat wij hem zo overboord hangen. Ja. Mannen kunnen hem zo overboord hangen, maar dan natuurlijk wel op een discrete manier. Ja, dit kan gewoon. Lekker via een gieter. Kan gewoon. Daarom heb je ook wel een herengracht, maar geen damesgracht. Maar uiteindelijk wordt het tekort aan openbare toiletten door iedereen herkend. Als je hier loopt en je moet naar de wc, je kan nergens plassen, joh. Hoe vindt u dat het gesteld is met openbare toiletten in de buurt? Slecht, niks. Ik vind het zeer prut. Ik ben ook al meerdere malen in het park gegaan en in het bos. Ik mis dan toch een toilet, een openbaar toilet. Waar mist u een toilet? Overal. Bij het viswater. Nou, daar waar ik moet plassen. Ja. Deze man lijkt me ook wel een beetje vervelend bij de dokter. Waar heeft u last? Nou, daar waar het pijn doet. Nou, nu is het in ene gemeente wel beter geregeld dan in de andere. De meest toiletvriendelijke gemeente is West, Maas en Waal. Dat is ook wel makkelijk, want je kunt daar plassen in de Maas en de Waal. En helemaal onderaan staan Roosendaal en Voerendaal met een score van 0. Er zijn dus geen openbare toiletten. Als je daar aankomt, word je ook welkom geheten. Zo van, hallo, welkom in de gemeente Voerendaal. Hallo. Maar door heel Nederland hebben we er gewoon veel te weinig. In totaal zijn er 600 echt openbare wc's, van de gemeente dus. En dat zijn vooral urinoirs. Daarnaast heb je nog zo'n 9000 wc's bij bibliotheken, winkels, emmers in tuincentra, dat soort dingen. Maar dat zijn bij elkaar nog geen 10.000 openbare wc's voor 18 miljoen mensen. Ter vergelijking, in Duitsland zijn dat er per inwoner bijna 4 keer zoveel. En alleen in Parijs zijn er al 750 openbare wc's. En natuurlijk, eentje daarvan is deze. Hè? En daarom mag ik het Centre Pompidou niet meer in. Maar dan nog. Parijs heeft dus honderden openbare wc's. Nou, laten we dat eens vergelijken met het Parijs van Nederland, Zwolle. We zijn hier bij de echte, enige openbaar toilet van Zwolle. Helaas staat hij net buiten de binnenstad. Als ik in de stad loop, aan het eind, en ik moet naar de wc, is te ver weg. Ja, is te ver weg. Tip, intratuin naar de Diepholtstraat. Was er trouwens ook nog een ander probleem met deze wc? Nee, ik doe het gewoon niet. Ja. Arme vrouw. En ook dit is voor mannen een veel minder groot probleem. Want als het toiletgebouw het niet doet, verandert het hele gebouwtje automatisch in één groot urinoir. En dan hebben we nog niet eens gehad over mensen met een lichamelijke beperking. Dus je gaat gewoon indenken van oké, wat zijn mijn opties nu? En als die opties er niet zijn, dan drink je maar gewoon wat minder. Er zijn genoeg mensen die echt om de zoveel minuten eigenlijk naar de wc zouden moeten kunnen als het nodig is. Steun je dat ik over dat pis. Natuurlijk. We blijven hier wel staan en we kijken naar de andere kant.
kant op. Ja. Mannen zijn zo gewend dat ze overal kunnen pissen. Ook al staat er een cameraploeg gericht op de plaskrul. Deze man die gaat gewoon. Maar die jongen in die rolstoel die drinkt dus bewust minder... zodat hij niet te vaak naar de wc hoeft. Als ik iemand in een rolstoel zie drinken... en dan pak ik daarom ook altijd zijn drankje af. Je doet wat je kan. Voor de wereld. Bijkomend probleem, als er te weinig toiletten zijn... gaat iedereen het in de bosjes doen. En in Utrecht willen ze dat niet. Niet kakken tussen de takken. Het is de slogan waarmee de provincie Utrecht meer mensen hoopt te overtuigen... om hun behoefte niet in de natuur te doen. Ja. Niet kakken tussen de takken. Niet zeiken tussen de eiken. Niet urineren tussen de coniferen. Maar waar dan wel? En dit is dus zo'n groot probleem dat 1/4 van de mensen er thuis blijft. Of hier, de helft van de ouderen slaat wel eens een uitje over... omdat er te weinig openbare toiletten zijn. De helft. En misschien denk je dan, kunnen opa en stoma niet gewoon in een winkel naar de wc of zo? Nou, daar mag het niet altijd. De helft van de mensen is wel eens geweigerd. En als winkeliers het toelaten, dan gaat een verslaggever daar wel een bizar scenario bedenken... om ze op andere gedachten te brengen. Dinsdag besluit de Westlandse gemeenteraad unaniem... dat er meer winkeliers hun toilet beschikbaar moeten stellen. Nou, deze kapperszaak in Wateringen doet dat meteen. Ben je niet bang dat er een hele bus Chinezen hier voor de deur stopt, hè? En ben je niet bang dat die Chinezen dan lid zijn van een sekscult... en dan een dependance beginnen bij de wasbak? We kunnen het niet volledig overlaten aan ondernemers. En de gemeentes hebben het ook niet allemaal op orde. Neem nou Alphen aan de Rijn. Dit jaar is daar een motie aangenomen om meer openbare toiletten te bouwen. Dat is fantastisch. Alleen was er ook al zo'n motie aangenomen in 2021 en in 2017. Ik heb wel medelijden met het raadslid dat al 8 jaar naar de wc moet... en denkt dat hij voor elke keer een motie moet indienen. Of is dat omdat de burgemeester de plasketting nooit afdoet? Nou, ik weet het niet. In de gemeente Den Haag staat het voorstel om meer toiletten te regelen... zelfs al sinds 1998 af en aan op de agenda. Ik weet dat ze daar scheid hebben en alles, maar dit gaat wel echt heel ver. Dus er wordt veel beloofd, maar weinig geregeld. En ik snap dat gemeentes niet op elke straathoek een wc kunnen neerzetten... maar het moet toch wel lukken om dit iets beter te regelen dan nu. Want nu zitten we dus al jaren met een probleem... dat voor mannen een beetje irritant is, voor vrouwen echt vervelend... en voor mensen met medische problemen een ramp. En ik denk wel eens, hadden we in de jaren 70 maar beter naar de Dolomina's geluisterd. Want die hebben hier eigenlijk al voor gewaarschuwd. Kijk, als we nu niks doen, dan zit je over 50 jaar met de situatie... dat vrouwen in tuincentra in een emmer moeten plassen... terwijl mannen nog steeds een lul in de gieter kunnen halen. Ik denk dat het echt niet willen. Ja, dat is toch gênant. Ik zeg, doe er wat aan.